Nederlanders gooien dagelijks 1 op de 5 sneetjes brood weg van wat ze bij elkaar kopen. Bij elkaar zijn dat 400.000 sneetjes per dag. We gaan de mensen in Oostbrug vragen hoe dat zit. Gooit u wel eens wat weg thuis? Nou, heel weinig. En anders gooi ik het nou voor de vogels. Wat vindt u ervan dat er in Nederland 400.000 broden per dag weg worden Dat gegooid? vind ik schandalig, want er zijn mensen die bijna geen eten hebben. Dan kunnen ze het beter dan de voedselbank geven. Ja. Gooien jullie wel eens brood weg? Ja, Waarom dan? als het niet lekker is. Gooi jij wel eens brood weg? Nee, doe ik nooit. Waarom dan? Ik maak het zelf 's ochtends klaar, dus ik moet dan vind ik van mezelf dat ik het weer moet opeten. In Nederland 400.000 broden per dag worden weggegooid. Wat vind jij daarvan? Ja, dat is best wel veel en dat is natuurlijk ook wel schandalig. Want er zijn ook natuurlijk mensen die geen brood krijgen. En ja, eten weggooien is sowieso wel zonde. Er wordt dus wel eens wat weggegooid door de mensen. Maar de mensen vinden het schandalig dat er landelijk zoveel brood de prullenbak in verdwijnt.